De acties voor Serious Request hebben onthouden goed 1 miljoen euro opgebracht. Dat is trouwens de jongen bekend maken in het Glazen Hoes op het Zeilaan in Ljouwert. De actie draaide op dat tijd goed 24 uur. Vliegen hier wie er tussen staan na 1 dag 910.000 euro. Toons de jongen werd op verschillende plekken in de provincie ik weer actie viert om geld op te hellen. Ze waren in de Ljouwter Feestnes voetballen trok een selectie van oud Cambuur en Heerenveen-spelers, die detineerden en personeel van de PI Ljouwert. Dat smeert een bedrag van dik 1000 euro op. Ljouwert en Spellingelaan lezen hadden net bedeld dat ze net proefdraaien maaien maar het reguleren van wietteelt. Minister Opstelten wil het net leiden. De beide Friese gemeenten willen nou met een manifest de druk opvieren op het kabinet om toch door de bocht te gaan. Dat is mij ondertekenen door burgemeesters van een dikke 20 gemeenten. Omroep Friesland neemt de jongerenstuurder Vroeks TV oer. Dat is een gearwerkingsverband met de NHL en het Friesland College omgaan. De omroep wil hem op deze wijze meer reactie op de jongeren in Friesland. Vroeks TV bloot in de blokjespoorten in Ljouwert. De gearwerking is eerst voor een periode van 2 jaar. Joen en vannacht nog droeg, letter ruimwetter, het wordt een gratis 5 en er staat een hudde zuidwestenwind met kans op zwieren windstjerten. Morgen ruinerig waar, dan is het 7 graden, de zuidwestenwind is stormheftig, maar neemt letterlijk wat ouw.